Wat een prachtige dag, joh. Compleet simmerwaar. En dan binnen we dan ik wel ontdaan. Juist er weer, ik kan nog vlug, maar joh, het weer warmer. Zo zal het net blijven de komende dagen. Maar ik wil eerst even waarom de eerste doen. Om er bij de ondergang van de zinnen heb ik dit plaatje maken van de Balzutterveert. Blijft stil, die leidt er heel stil bij. Joet stiert er wat meer wien, maar Joet weet wel een dag mooi simmertemperaturen en om er even op u te gaan of even boeten te wijzen. Prachtig gewoon. Linnig, ja de storingen, ze komen weer. Wel, joen en vannacht, dan begint de loft al. Vannacht temperaturen tussen de 8 en de 10 graden en dus even wat ruim of lichter ruim. En ik flinke droege perioden. De wind uit het wat eerst mooi zwak of matig. Monodag. Een beroende loft, maar in het watergebied ik nog wel even de zinnen erbij. En verder is wat ruim of lichter ruim, droege perioden, temperaturen 13 tot 15 graden en de wind uit zuidwest tot noordwest en die is zwak of matig. Ja, en dan in de jongtijd en in de nacht dan ruimt het stevig. Dan krijgen we misschien wel een bak wetter, kans op wetroelest, maar ik kans op tonger. Dat al hier in de nacht en in de jongtijd van waanzin op tongetje. En dan vooruitzien, nou een tongetje maar eerst nog ruim, letter de droge perioden, temperaturen 15 graden. Dan terug naar Vreed en daar maar 17 graden, noffelijke temperatuur, de zinnen er aardig bij, droeg waar, wat wil je nog meer? Sneun, ik een droge waar daar, maar ik een daar maar zinnen, ik een daar maar een temperatuur die we legen laat, zomaar bij de 14 graden hinnen. Ja, en dan blijft die wind maar in het noorden zitten. En zolang hij daar zit, nou, komt de echte warmte net. We maken morgen, maar weer even in het waarschuwen.